Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Coronaband en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! No hoor not lo, tambri binus refi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Dames en heren kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal, een van harte goede dag. Hier ben ik weer, Raap Pengel is mijn naam, met de talkshow Tak Nangami. Praat met mij, talk to me. Vandaag zijn we op heilige grond. Heilige grond voor de man met wie ik ga praten vandaag over zijn positie in de Surinaamse samenleving. Over zijn ideologie, zijn ideeën, zijn gedachtegoed. Een man die vaak op televisie en de pers, op de radio is verschenen. Er komt een man die een duidelijke boodschap heeft naar de Surinaamse samenleving. Een jeugdige man met een voorbeeldfunctie hier in dit land. En als je het mij vraagt, dan doet hij het vooralsnog goed als voorbeeldfiguur. Ik heb het over de u welbekende Cebrano Piqué. Meneer Piqué, goedendag. Intro? Ja. Nou, maar thank you. Het is ook, komt vanuit het hart. Ja, absoluut, absoluut. Ik wil alvast de kijkers en luisteraars van jullie groeten. U zei dan het heilige plek. Ik vind het een heilige plek, omdat het allemaal hier begon. Ja. Het was in april 2017. Ja. Het was tijdens de regering Bouterse. Bouterse, vierjarige. Nou, dat is 2017, dat is al bijna 8 jaar terug. Zo hé. Ja, toch? Nou zeg. Ja toch, dus, en hier was het begonnen.
nadat ik via telefonisch werd contact bij Isibrano. Er gebeurt wat. Ja, Maisha Neus, Curtis Misschien kun je dichterbij komen? Maisha Neus, Curtis Hofwijks, een hele groep waren bezig met protestacties. Want toen de tijd had ik deze interesse in politiek. En het land was in Jugu. Het land was in Jugu. Ik kwam pas uit Aruba die tijd, ik had gevoetbald op Aruba. Dus ik ben in 2016 heb ik genoeg landen gezien. Ik heb genoeg leefomstandigheden meegemaakt. Ik heb een internationaal visie. Ja. Ja. Dus toen ik hier aankwam, dacht ik, dit is niet hoe ik Suriname heb achtergelaten. Toch? Het was erg, maar zo erg heb ik het niet meegemaakt. En toen had je regering Bouterse. Dan dacht ik, maar wacht, maar dat is het nooit te misten met dat thema. Maar bij is dat mijn man puur propagandist voor NDP, ja, toch? Absoluut. Ja. Dan dacht ik, maar mina NDP'er, jong. En NDP'er eigenlijk in een magrigeer toen zie. Maar dat waren dingen die inderdaad gebeurden. Dus ik vind dat boy NDP'er of niet. Ik ga gewoon wat ervan zeggen hoor. Ik heb het ook, het was na een jaar dat ik me echt mag. Dan uit me, ik was ook de eerste Surinamer op social media. Ik ga natrekken, zag go live echt tegen beleidsmakers en nog te bedenken tegen regering Bouterse. Dan ga je geschiedenis, maar leren voor revolutionair, december, dus dat toch in Abba. Aguts. Na dekati man. Ja, iemand weet ook maar via Abgadone zei dat. Lik van mij bij Abgadone zei, niet was er Abgadone dat. Eigenlijk iemand wil je zeggen en dankzij Abgadone dat ook toen ik tegen de ik me dat libitide. Dus dat doe ik zeg je, maar dat wel als ontevreden NDP'er. Want mijn moeder is NDP'er op dat moment en ik kwik kom. Dat doe zeg je en het was hier. We hebben met kennis naar Curtis Hofwijks, hier in de zaal was het. Curtis Hofwijks, Maisha Neus, Brian Boerleider, Wim de Bakker, Safira Jesserum, Pakito, Boek. Dan had je zo enkele opbieden. Ik kon allemaal kies den beurt, allemaal taki. Ik kan me verstaan van zijn. In die microfoon aan de kijkers. Oh ja, no, maar dat is de allemaal taki. Dat is dom, dat boy. Maar is dit werkelijk voor mij? Is dat toch? Dan dacht ik, oké, mi 4-5 zo, dat no, je mag dat pikken, je tak no. En ik ben niet getraind op dit soort dingen. Dus ik denk, nou gewoon vanuit mijn hart, wat ik weet, ik ga gewoon mijn hart luchten. En wat ik weet, ga ik zeggen. Dus dan dacht ik, hé, mi taki, maar die taki, dat is mij los. Dus dat geeft een artiest, die artiest, dat is maar begeren. Dan wacht hij. Die mensen luisteren wel graag naar mij, misschien naar die anderen ook, maar ze verstaan volgens mij, ze begrijpen me. Maar er was niet iemand die het graag wilde zeggen. Dus dan nodig heb ik dat met taki wan boskopu, wan fin boskopu me, misschien wan fin boskopu die bouwt atenda die. En maar leg je uit dadelijk zei met dat nog een fin boskopu. Dan taki we lukona, Yuna Wakaman. Dat meer je bara dat Yuna Wakaman, Yuna president man Yuna Wakaman, Yuna pastrati. Maar no vergeet taki, if na Wakaman potju dape, dan na Wakaman upuri dape en Wakaman fasi. Dat is een triggerman. Ja, zeker. Toch, dus dat is een triggerman. Dat tot dien, want vandaag zie je een hele andere samenleving die nu wakker is, snap je toch? Tot dien, boom voor stratiman, mofina wang, wakaman, lek van wat allemaal pot wat er definitie naar wakaman. Deze wakaman wat er definitie. Dat boom voor maar aiko opono, dat is dat wachtie. Alle de groeperingen zijn bij protesteren attendat die. Botan is een karno aan de man. No. Maar dat woman ook knap dat ben ik wakaman. Dat voor een uitspraak dat Bouta schreef direct dat ik laat de wakamans oproepen en ontevreden Surinamers. Dus er is op een of andere manier een signaal gegeven dat er rekening gehouden wordt met die groep. Dus dat groep dat dikke waka-groep, dat dikke keepbeweging, is dat toch ineens bijna 15 wakabeleiders. Terwijl nog een wakama-groep niet bestaat. Toch? Maar ineens baba, I me uit de leven voor wakaman, dat is de lukken maar ik dacht maar per groep niet. Ik heb nog een groep. Mina mi contact dus even ik knap pakken asansa mitaki, dat komt voor een groep. En dan brief me, als er niet dat hij, als dat de man niet akel, maar bel me direct. Dan zeg ik eens, hoe zit dat je naar NDP'er en je naar ontevreden NDP'er? En appa voor NDP is er contact naar jou. Sabi dat? Kon je rest aan mijn takkie had dat je. Oké, hoe zit het? Hoe kon go? Maar zijn er niet me halen dit aan? Omdat ik vandaag aan de dag, ook al moet ik het zelf zeggen, als ik soms zit en ik zie mensen me uitschelden, mensen schelden de president uit, de vicepresident, het hoeft eigenlijk niet hoor. Nee. Maar als ik die mensen zo fel zie reageren naar de politiek, dan ben ik Allah, God dankbaar dat
men toch ergens heeft geluisterd naar. Ja. Toch? Want je ziet dat het loskomt. Oké, ik ben misschien niet bij hun favoriete partij. Ja. Maar het is nog steeds hetzelfde. Dus die Brano die ze hier hebben gezien vanaf die dag. Integendeel, alle anderen, om niet bij namen te noemen, maar ik zeg alle anderen waarmee ik was. Ja. Hun masker is nu afgevallen. Ja. En dan kom ik dan terug op dat van Bouterse. Ja. Precies wat Bouterse me had uitgelegd. Ja. Precies, dat is gebeurd. Hij had me gezegd, je mag je mag gebruik maken van je recht. Je bent in een democratisch land. Maar ik kan je zeggen, hetgeen waarmee je nu bezig bent, is niet voor de bevolking. Is voor de politieke gewin van de tegenstander. Dus kan die niet verstaan voor Asambisi, maar attractief you, a spirit zou je uit Chaco in protesteren, gaat men willen misbruiken. Ja. Ja. Toch? Ja. Dat heeft hij mij gezegd persoonlijk. Maar dat loopt dus maar met dat ja. Hier maar je wat vet dus maar met dat ja. Hier maar je lobby's revi. Met dat ja. Hier maar dat bieke zo koffie is revi. Rasam kan je be. Precies dat aan tegen me. Ja. Want geloof me, een grote groep is ondankbaar. Je mag goed zijn, je mag slecht zijn, ze gaan altijd wat vinden. Bieke je is revi. Het is niet gebeurd, want het was aan erbij. Maar een punt zijn met die. Precies wat die man mij had uitgelegd. Daarom mag je zeggen wat je wilt, wie wilt. Men mag zeggen wat ze willen. Deze man had een hart voor Suriname. Ja. Toch? Omdat je zelf mensen hebt die 30 jaar met hem hebben gewerkt. Maar ik dacht ze uit dat ze misschien niet zo diep hebben gesproken met hem. We zijn heel diep gegaan. Oké. Toch Tim Tak Tipi, we zijn diep gegaan. Ja. En wat twee hebben besproken. Ja, dat is voor die twee. weten. Ja, toch? Ja. En ik zie dat gesprek me, het heeft me wijzer gemaakt. Kijk eens aan. En zonder dat men weet, de dingen die ik zeg, meestal in de media, of de dingen die ik ga ventileren of met Fanny, na Sansami Leri uit een gesprek na een man 13,5 uur lang. Zo. 7 april 2017. Dat is lang zeg. Ja. Ja, 2 uur 's middags tot 3:30 in de ochtend. Nee man. Oesdong etaki. Het enige wat wij op, als we naar het toilet moeten, komen we weer zitten. Gewoon daar zitten, 13,5 uur lang. Toch? En terwijl die man president was op dat moment. Ja, klopt. Mensen komen uit Nikeri, meer belwan dame taki van Renuka of die soort Nuka of Sharma. Zo'n ding, maar meer dat kan je dus staan. Kan je voor me afzeggen morgen, ik heb even bezoek hier. Als we een melden af. Dan dacht ik, nou, maar is een waardering tenminste. Aan mij te niet serieus. Ja, hij neemt me serieus. Dus als zijn volgelingen, tussen haakjes, niet snappen wat eigenlijk die man zijn missie was, dan gaan ze mij uitschelden. Ja. Die man zijn missie was niet zijn partijwinst. Nee. Die man zijn missie was niet alleen wat NDP betreft. Ja. Die man had een heel grotere missie, maar hij deed het vanuit de NDP. Hij is niet zijn politieke carrière gestart bij de NDP. Hij was toch bij NPK? Ja. Toch dan NPS, ik had ook NPS dus, en nu is hij bij NDP. Dat wil zeggen, al die mannen hebben hun politieke passage en allemaal hebben hun eigen beslissingen uitgenomen op grond van hun bevindingen. Niet op grond van wat iemand anders vindt. Ja. Zo ook probeer ik in zijn voetsporen te lopen, maar wel die iets wat vriendelijker is Sibrano. Want die man had charisma, maar te vriendelijk. Brief me, maar bij het moment hij mij explodeert. En voor een man is dat met boten sa atibro mee, of de weinig. Geloof me. Toch? Dus, amabab alensani, maar ik kwalibisma, amabab is maar mij, juist. Ik wil proberen een betere versie voor een man. Zo. Dan heb je Ronnie Brunswijk aan de kant. Ik volg die al ook een beetje. Hij heeft bepaalde dingen die ik ook nodig heb. Dat dingen, dan de bepaalde mentaliteit van mensen. Dat deze dingen kunnen me maken tot een betere leider. Dat van Bouterse. Ik lees die boeken van Che Guevara, van Hugo Chavez. Al die boeken lees ik, Moxikawang. Vanaf Benito, noem alle dat soort boeken me lees ik. Dan me probeer voetjes aan dat ko in wang. Ja. En vanuit inzicht dat hij dat ook iemand gaat van kijk hoeveel talen ik spreek, dus ik kan go dikkie in alle kondre van de grote leiders, van de Mandela, vanaf Nelson Mandela, vanaf Obama, ik ga al die boeken lezen. Dan ben ik oké. Want bevolking voor 600.000 man mag dan niet moeilijk zijn voor één persoon om ze op andere gedachten te brengen. Want die mannen hebben het gedaan waar je miljoenen mensen hebt. Ja. En het heeft ze gelukt met maar 8 man.
om de bevolking bewust te maken. En wat kan het als één persoon in Suriname het alvast op zich neemt, om de mensen alvast wakker te maken? Geen makkelijke taak. Geen makkelijke taak. Je gaat tegenslagen krijgen om het politiek een soort broedoe in de smalong. Iedereen heeft zijn favoriete partij, maar je hoort weinig van ik ben nationalist. Je hoort ik ben Boutist, ik ben Bravoutist, ik ben NPA'tist, Odysseus, maar je hoort niet vaak mensen praten over de nationalisme, toch? Oké, dus vanuit de inzichten voor de man die misschien niet slecht is geweest op alle vlakten, dan maak me eigen Sibrano. Want ik ben een concurrent van mezelf, toch? Als ik 's ochtends opsta bij Lucas Spiegel met dat boy, you Sibrano, vandaag wil ik een betere versie van je zijn. Elke dag. Met Tegi Sibrano, ja, Spiegel. Hey, vandaag wil ik een betere versie van je zijn. Wat hebben we vandaag niet goed gedaan? Wat hebben we goed gedaan? Wat moeten we herhalen? Wat moeten we niet meer doen? Wat moeten we weglaten? Dus elke dag communiceer ik met mezelf. Mooi. Mooi. Toch? Ja. Elke dag communiceer ik met mezelf, waardoor ik zie dat ik met grow. Nou, als man heeft met me grow. Ja. Dan misap dat ik. Ja. Misap misrevi. Misap van bereageerd op bepaalde zaken. Misap van beschie bepaalde zaken. En ik weet zelf dat ik dingen anders bekijk nu. En gewoon mijn ding ga blijven doen. En wat ik ga blijven doen is dat de mensen gewoon bewust worden. Ja. Ik voel niet echt politiek campagne. Nee. Omdat ik niet echt ambitie heb. Je hebt me, zo, daar wil ik naartoe. Ja. Je hebt me het gras voor de voeten weggemaaid. Je hebt me in het verleden ook op het hart gedrukt van luister, ik heb geen politieke ambitie. Ik wil dat het volk klein, groot, middel vooruit komt. En nu horen we een helikopter voorbij gaan. Het is een vliegtuig, dames en heren, kijkers en luisteraars. Op de achtergrond hoort u inderdaad daarboven in de lucht een vliegtuig. Hè? Een Cessna nog. Een Cessna ook nog, ja. Sibrano Piqué heeft me in het verleden ook al op het hart gedrukt. Kijk, ik heb geen politieke ambitie. Bij mij gaat het erom dat het volk klein of groot vooruit gaat. Ik wil me inzetten voor diegenen die geen stem hebben of diegenen die stem niet hoort. Dat heb je me gezegd. Ja. Oké. Maar is het nou, is het waar, Sibrano Piqué, dat als jij je niet met de politiek bemoeit, dat de politiek zich wel met jou gaat bemoeien? Kan je zonder de politiek doelen bereiken hier in dit land? Nee. Kort gezegd, nee. Oké. Nu op dit moment, niet eens met je eigen sporttalent. Als je familie niet financieel krachtig is, kan je niks bereiken. Gaat het over entertainment, je bent zanger, noem maar op, artiest, je gaat niks bereiken. Je wordt een tijdje populair en daarna zak je weer weg. Sport, je wordt populair, schouderklopje, je brengt je nacho, dan zak je weer weg. Toch? Dus, maar zonder de politiek kan je bijna niks bereiken in Suriname. Er zijn heel weinig mensen die toch hun kop bovenop hebben kunnen houden. Ondanks ze geen bemoeienis hebben met de politiek in de Oké, precies. Ja, uitzondering. Wat men niet snapt, dat je in Suriname niet veel mensen hebben van mijn kaliber. Nee. En mijn kaliber is niet een rijke man zijn, een afgestudeerde man zijn. Nee, iemand die gewoon los van staatsmiddelen, los van politieke partijen, gewoon zijn boontje kan doppen. Ja. Alleen dus gewoon minaf rekenen dat ik tak die zie, want land die potpour Marokko of minaf doe die want mijn onderneming de moet ik verkunnen af. Nee, dat heb ik niet. Vandaar dat ik zeg, maak gebruik van die stem. Want deze stem ga je niet overal horen, want bijna iedereen werkt bij iemand, heeft een onderneming. Dus vraag jezelf af hoe het komt. Want iedereen zegt deze man werkt niet. Hoe niet? Van mijn onderhoud misreven. Ja, nee, dat is een domme uitspraak. Geloof me. Men wil in jouw pot kijken. In deze doe ik ook werk voor de gemeenschap. Dit is mijn gemeenschapwerk die ik doe. En ik zie dat het heeft gewerkt. Mooi. Het werkt zijn vruchten af. Ik zit bijvoorbeeld misschien niet bij de favoriete partij van hun. Maar ze luisteren wel. Want dit is het resultaat dat je nu ziet. Iedereen gaat dieper. Die kunnen nu in de politiek. Iedereen gaat googlen nu. Ja, je hebt een generatie in ieder geval bewust gemaakt. Hè? En dat mag jij op je rekening geschreven krijgen. Complimenten daarvoor. Maar diezelfde generatie heeft het je ontzettend kwalijk genomen. Maar je hebt het al een keer uitgelegd in de uitzending. Je hebt net Odogo Kotti. Je hebt gezegd van nou, nu vallen de maskers af. Iedereen kiest nu een politieke partij. En waarom klaagt niemand? Maar toen Sibrano zijn besluit had genomen, was er verweer. Men klaagde, men was teleurgesteld. Maar is dit jouw thuis, waar je nu bent? Heb je daar je anker losgelaten? Is dat de partij die jouw politieke ideologie
het best kan weergeven? Vind je jezelf daar thuis? Bij de ABOP bedoelt u? Bij de ABOP? Eerlijk gezegd, niet voor nu, maar vanaf het begin al, en ik volg ze ook al een tijdje, het wordt gewoon de ABOP. Als ik niet meer bij de ABOP zit, dan gaat het echt moeilijk of vreemd moeten zijn dat ik me ga aan de politieke partij. Ja? Waarom? Ik heb alle politieke partijen. Ja, je hebt in de keuken van allemaal gekeken. Ik heb ze een tijdje gevolgd. Ja. En bij de ABOP heb ik me thuis gevoeld, mijn huis gevonden. Ja. En we moeten nog alleen maar werken aan bepaalde dingen dat men nog van ons verwacht. Ja. Maar wanneer we praten over, ja, er zijn zoveel mensen, hun masker is afgevallen en niemand heeft niks gezegd. Daar is juist het teken dat men wat ze van mij verwachten, dat het niet is geworden. Ja. Maar ze vergeten één ding, dat niet jij alleen van de NDP naar mij hebt geluisterd al die tijd. Niet jij van de NPS alleen naar mij hebt geluisterd. Niet jij van de, noem maar op welke politieke partij. Mensen van de ABOP hebben ook naar me geluisterd. Dus ik ga maar één groep blij kunnen maken. En dat is de groep die vanwege mijn inzichten, mijn kennis die ik draag en mijn manier van mijn moves maken om het doel te bereiken. Ik zie van, ik pas gewoon daar, want de ruimte wordt je geboden, men laat je je vrije rol vervullen en als er ondersteuning moet komen, komt die ondersteuning in hetgeen waarmee je bezig bent. Dus voor nu, en het zal ook nog groter worden, de ondersteuning die je krijgt, is het de ABOP en het blijft de ABOP. Ja, Sebrano Piqué zet je met heel veel vuur, met heel veel elan, maar misschien is dat je karakter. Als je ergens aan begint, dan ga je voor de volle 100% in. Zet je voor de ABOP. Eigenlijk ben ik benieuwd wat voor positie je bekleedt in die politieke partij. Want ik volg je een tijdje en dan zie ik dat eigenlijk jij de stem van de ABOP bent. De ABOP wordt genoemd Ronnie Brunswijk, Marinus B. Sebrano Piqué. Maar je bent net bij de ABOP aangesloten en voor jou waren er anderen. Wat voor positie heb je binnen die partij? Ben je een propagandist? Ben je een loyalist? Ben je een lid? Ben je een kandidaat voor iets? Ik zie op je borst ook... is de broer van is de broer van de vicepresident. Dat is Leo Brunswijk met jou samen. Oké, ja. Want de kijkers en de luisteraars die zijn natuurlijk benieuwd. Sebrano go jep ABOP. Ben je een trekker, een duwer? Ben je de ABOP gaan helpen? Want dat doe je nu. Je bent benzine aan het tanken voor de ABOP alsof je gek bent. Nou, alsof je gek bent, misschien moet ik... Ik begrijp het. Laat ze maar denken, ik heb het begrepen. En de ABOP race als een raket op die benzine. Op die kerosine of wat het ook mag zijn, wat je ze geeft. Wat ben je? Waar sta je in die partij? Eerlijk gezegd, het is nog steeds diezelfde nationalist. Toch diezelfde Sebrano Dawood Piqué. Ja, oké. En ik geef niet alleen gas voor de ABOP. Ik wil het met de ABOP maken. Natuurlijk zijn de andere partijen niet uitgesloten, maar waar ik pas, dat is de ABOP. Toch, ik voel me daar thuis, ik krijg de ruimte, ik krijg de ondersteuning die ik in het verleden nooit heb gekregen. Van geen enkele andere politieke partij, hoef ik geen namen te noemen. Maar die ondersteuning krijg ik wel. Ik krijg het door middel van adviezen. Mensen zitten niet te wachten dat je een fout hebt gemaakt om te schelden. Nee. Ze beginnen, Piqué, je go live naar over Cybertaki. Piqué, hoor rekeningen. Isabidok, akeltak no, akeltak nego kost no ans maar. Middag bro, na misef knap die dat dus mino doing. Dus je krijgt die post ibigay na live. Ik middag me go live. Dan maar een groep. Dan heb ik een groep. Oh ja, wist wat die is bij Belmi. Dan ben ik nog voor Piqué wel live naar Baga 2 uurtjes nog wel live. Want dat Belmi dat Piqué over zijn dat idee. Dus nou, a communicatie, oké, Piqué praat daarover. Nou, ik wil die live ook delen, want het is ook onderwerp van mij. Wil je me erbij halen? Dus ondersteuning krijg je vol. En min op nog een positie naar ABOP. Nee. Efficiëntie is je stranang. Efficiëntie naar ABOP, nog een peaceful stranang is je naar ABOP. Omdat nog een stranang partij. Ja. Toch? Dus you sabi arkemi altijd. En nu ineens bedoel ik. Ik heb nooit een advies. Alleen omdat ik nog een partij voor jou. Ik moest een keuze maken. Ja, zeker. En mijn keuze is niet gebaseerd op wat jij leuk vindt. Nee. Of wat mijn buurvrouw leuk vindt. Ja. Wat ik goed vind. En waar ik pas. En waar ik natuurlijk mijn doel kan bereiken. Dat begrijp ik. Dat begrijp ik. En meer weet ik was aan voor een generatie. Misap is dat hij vooral niet in zo'n historische video live. Snap je toch? Eerlijk? Ja. Er is een groot probleem in Suriname. En dat is dat we
nu zitten met de grootste groep bevolking. De grootste groep Surinamers in Suriname nu zijn de revolutiekinderen. De revolutiekindskinderen en de revolutiekindskindskinderen. Oké. Toch? We weten allemaal. Dus van 4 jaar tot 5 tot 40 dus vanaf jaar 1980, als je bent geboren in 1978 tot 2000. Of 2000 tot 2000. Ik geboren in een revolutieperiode. Ja. Ik geboren, ik kweki, nanga wama zei tak ja en wampa zei tak nee. Dus die actie mama mag ik gaan spelen, in mij dat nee was heel verhaal. Die actie papa mag ik gaan spelen, I me boy go pray. Toch? Ik kweki nanga anti-revolutie, de politieke partijen die tegen de revolutie waren, en de mensen die dan pro-revolutie waren. Waardoor de Chin dat nou, kweki kon constant grokon beginnen aan haat tegen ons. Een conflict. Ja, een conflict, constant. Constant. Dus als je niet aan mijn kant staat, dan sta je tegen mij. Toch? Dat zijn revolutiekinderen, revolutiekinderen en revolutiekindskindskinderen. Het probleem nu is dat als we die mentaliteit, ik zeg niet dat het een mislukte revolutie is, maar ik denk dat de revolutie in Suriname nog niet is gekomen zolang de Surinamer er niet van bewust is dat ze Suriname op de eerste plaats moeten zetten. Ik moet hopen dat we niet weer zo'n situatie krijgen. Dat er weer een soort revolutie komt. Nee, het hangt er vanaf wat men verstaat onder een revolutie. Je hebt een revolutie waar je met wapens dingen kan veranderen. En dat bedoel je niet? Nee, dat bedoel ik absoluut niet. Maar je hebt de revolutie in de manier van denken. Dobro, de revolutie die Dobro wilde hebben. Een revolutie in de manier van denken, manier van doen, manier van handelen. Het moment dat je iets zal gaan doen, het moment dat je iets zal gaan ondernemen, dan denk je eerst van, heeft het voor- of nadelen? Niet alleen voor mij, maar voor mijn omgeving alvast. Dus als we dat beginnen te prenten, want iedereen wil verandering. Iedereen wil een beter Suriname. Absoluut. Maar we weten hoe corruptie in onze genen zit. We weten hoe friends en family gewoon... Hoe gaan we dat? Dat zeg ik, daarom moeten we niet meer focussen op waar het fout is gegaan. Als we verandering willen brengen in Suriname nu, gaat het niet komen in mijn generatie. Ook de generatie na mij. Toch? Dan gaan we misschien moeten beginnen bij de kinderen van 12 jaar naar beneden. Door ze te leren hoe het beter moet. Is dat de generatie waar jij je nu op focust? Echt. Die kunnen niet eens naar de stembus. Dus ik probeer hun ouders, hun zus en broer te overtuigen van stem daar, wat ik wil voor jullie opkomen. Stem daar. Dus jullie meisje voor 12 jaar, zelfs geen programma's hebben op de televisie. Jullie meisje of jongboy voor 12 jaar, mama, stem op die man. Die man wil voor ons opkomen. En als je voor kinderen opkomt, word je niet rijk van. Maar blessing. Je wordt anders rijk. Ja, blessing. Nou, money niet. Nee, niet zichtbaar. Niet materieel, maar blessing is onbetaalbaar. En ze zijn ook dankbaar. Cipriano, waarom hou je zo van kinderen? Altijd, iedere interview van jou gaat over jongeren, jeugd, kinderen. Wat is dat ding met jou? Heb je veel broers en zussen? Nou, is een domme vraag, ik weet het wel. Maar ik vraag het jou aan de kijkers, die willen het horen, die willen het weten. Als kind had ik altijd een droom. Als kind had ik een droom, ik wilde eerst profvoetballer worden. Die stond voor de deur. Ja, maar dat is hem niet geworden. Nou, dat is door je eigen schuld, moet ik zeggen. Laten we dat maar zo zeggen. Nee, dat is het is Masabitori, het is Masabitori moeilijk. Nee, profvoetballer. Ja, toch? Maar niet alleen bij sport had ik een droom. Ik keek ook altijd, ik las altijd veel, is dat van migra, maar ik altijd eerst lezen bijna. If je dat was aan het doen, als hij wat draaien of op. Je moest Nederlands praten, dat je ook alles aan. Vrij streng. Ja, maar zij hield ook van kinderen. Zo! En migo onderzoek zijn de abelop chiningen altijd hebben taki liep ding. Ab chiningen wisi potom chiso sukrine anu en waka faterer kondre. Abung say doing. Tok, maar je kan de city kong. Dat je kon yang awak tere koi gue abena bono pesi de tranga. Dat weet ook. Dus al die dingen. Dus en chiningen ik voel me gelukkig bij omdat kinderen real zijn. Maar je pot op chiningen zei leno hè. Omdat ik grof. Ja, vorige zeiden we kleine kinderen. Geloof me, 3 jaar, 4 jaar kunnen ze alle leuken verzinnen. Het is de kosmos waarin ze groeien. Soms zeg je van, papje moet een asanisie. Ik heb dit nooit gezegd. Nee. Geloof me, het is de kosmos waarin ze groeien. Het zijn dingen die ze opvangen en ze formuleren eigen zinnetjes die je ze nooit hebt geleerd. Toch? Dus meer focus op Chiningere, omdat die samino kies een kans voor bereik. Like Ching, me want creëren een kans dat die ding, omdat one opina mam Ching. Nee. Surinamers zijn rijke kinderen. Dus ik wil dat mijn kinderen en de rest die nog komt, de toekomst van Su, in een land opgroeit waar ze bijna
onafhankelijk zijn van het buitenland. Zo, mooi. Suriname moet een land worden waar bijvoorbeeld de Surinamer niet zegt van ik ga met vakantie naar Nederland. Nee, ik ga op familiebezoek naar Nederland. Ja. Wanneer we op vakantie gaan, is het het binnenland. Ja, in het binnenland. Ja, is een mooi streven, Silvano Piqué. Ja. Het zou goed zijn als dat bereikt zou kunnen worden. Omdat je vandaag de dag, Silvano, goed dat je dat zegt. Het is onbetaalbaar om in je eigen land, als local, als burger van dit land, je verdient 20.000 SRD in de maand. Dan kan je bijna niet eens blakka water aan doen. Ja. Als je 2, 3 kinderen hebt. Je moet plannen voor een portie bruine bonen. Je moet plannen om een pot bruine bonen te koken. Ja. En dat is niet goed, hè? Nee. Silvano Piqué, ik heb het al gezegd, je fungeert als een soort kerosine voor de ABOP. En de ABOP vliegt op die kerosine. Ik heb je meegemaakt, ik heb jullie gevolgd op een paar plaatsen. Ik ben gegaan, ik heb je horen praten op het podium. En ik heb gezien wat je aanhang is, wat voor reactie je teweeg brengt bij het publiek. De verkiezingen zijn aanstaande. Allerlei politieke partijen die willen met elkaar gaan samenwerken of niet. Grote partijen, en de ABOP rekent zich tot een grote partij. En dat zijn ze, omdat ze nu regeringspartijen zijn. En ook de meest gegroeide partij. Zegt Silvano Piqué natuurlijk. Zo is het ook. Ja, oké. Wie zie je de verkiezingen winnen? Ik zit bij de ABOP. Ja. Dus het is bijna overbodige vraag om te verwachten dat de ABOP met de meeste zetels binnenkomt. Maar ik verwacht geen alleen macht van geen enkele politieke partij. Kijk, dat is gezegd. Suriname moet een president krijgen. En deze vraag heb ik niet zelf bedacht. Maar ik heb deze vraag horen stellen door Limbo aan mevrouw Del Castillo. Mevrouw Angelique Del Castillo. Mevrouw Angelique Del Castillo. Politieke tegenstander van nee, we praten rechtstreeks. Politieke tegenstander van Ronnie Brunswijk. Oké, politieke van Ronnie. En Limbo vraagt aan die mevrouw, en die vraag ga ik aan jou stellen. We denken Silvano Piqué weg. Ja. We denken mij weg. We denken Ronnie Brunswijk weg. We denken Rusland weg. Iedereen weg. Zie je een potentiële, wie zou volgens Silvano Piqué, we denken iedereen weg, in de Surinaamse samenleving in staat zijn, of kunnen zijn, volgens Silvano Piqué, om president van dit land te worden? Ik vond het zo'n grandioze vraag. Daarom stel ik je deze vraag. Die vraag is misschien beantwoord met een ja of nee. Die niet, die wel, die niet. Ik, eerlijk gezegd, vanuit het hart van een Surinamer, ras-echte Surinamer, die tenminste ervan bewust is dat niet alleen kennis en dat soort dingen jou tot een goede landsleider maakt, ja. Toch? En ook ervan bewust ben van de connectie die een volksleider moet hebben met zijn bevolking. Ja. Het moment dat je de bevolking niet allemaal ga je kunnen pleasen. Nee. Als je een grote groep niet aan je kant hebt, ga je land niet kunnen regeren. Je mag zo deskundig zijn, je mag zoveel goede team hebben. Als je geen burgerparticipatie krijgt van de grootste groep, ga je dit land niet kunnen runnen. En ik wil het iets wat Mofin die heb ik de begrijping. Chandra Kapasat Santoki is geen domme vent. Nee. Want je ziet de set van wie zei lee, maar hij is geen domme vent. Nee. Maar hij kan het land niet runnen. Nee. Niet dat hij niet over zijn team beschikt. Ja. Ook als hij net een lege batterij, hij had een batterij aan deskundige, ik noem het een batterij aan lege batterijen. Ja. Toch? Niet alleen daaraan. Hij heeft zichzelf tot vijand gemaakt van de bevolking. Ja. Hij heeft niet gecommuniceerd. Nee, toch? Hij heeft ons ja. constant genegeerd. Hij is arrogant geweest. Hij is gewoon niet eerlijk tegen de bevolking. Ja. Terwijl hij misschien een goede president zou kunnen zijn, behalve zijn racistische handelingen die hij pleegt. Ja. Toch? Ja. Toch? Behalve zijn racistische handelingen die hij pleegt, want we moeten niet bang zijn, we zien die dingen, toch? Ja. Dus voor mij, Ronnie Brunswijk, voor mij op dit moment, mijn inzichten, gewoon, ik sta neutraal, is voor mij, maar samen met een team Surinamers, mensen met kunde, nu ga ik praten over kunde, integere mensen met kunde,
waar hij als volksleider zal gaan moeten luisteren, leren luisteren. Ja. Want dat doet hij nu een beetje wel. Ja. Want dat draai aan energie is gemakkelijk. Nee. O abif arki a team ving. If awan bereik, sa awan bereik en sa awan soruno. Zo, dat toch me go bakken naar actie. Ronnie Brunswijk, dat was het. Nee, maar we liepen Ronnie Brunswijk. We liepen alle de man zo sabi. Dat we lukken in het bedrijfsleven, we lukken de malek jarap, we lukken de malek meneer voor Surinaamse bank, we lukken... Dat nou fout zou we maken. Nou, maar fout. Die mannen hebben een geschiedenis gehad, dan die mannen nu in een hangmat gerusten. Die mannen kunnen nu alleen adviezen geven aan wie komt. Dus je ziet nou een man in een samenleving, nu op dit jong moment, of niet jong, nu op oud. dit moment kan ik ook de bevolking een vraag stellen. Ja. We hebben partijvoorzitters. Doe dat. Toch? Stel die bevolking. We hebben partijvoorzitters. Ja. En een partijvoorzitter wordt gekozen. Ja. Hoeveel leiders hebben we nu nog in Suriname? Pekantak dat is nou een leider. Wie is aan de leider? Wie is een leider? Om een leider u abi insranang no de. Behalve Ronnie Brunswijk. Karwan Gimi, omdat mij ook toe kan de mij op twijfels. Toch? Want hem de mij de zeker, maar kan de mij kan twijfelen of Karwan Trawang. Maar noem nog één leider achter wie ik kan lopen of wie ik kan gaan ondersteunen. En stel je nou dat een groot deel van de Surinaamse bevolking, meneer Sibrano Piqué, zegt tegen jou van nou, we hebben je gevolgd, we vinden jou een leider, we willen achter jou lopen. Wat zeg je dan? Dan zeg ik ze dat ik nog niet ready ben. Dat is wat ze van mij zullen verwachten. Je bent eerlijk, dat is misschien eerlijk. Oké, dank u wel. Ik moet nog aan heel veel dingen werken. Dank u wel. Maar dat het in de toekomst is niets weggebleven. Okay. Maar ik moet nog heel veel aan mezelf werken. Dank je. Je hebt een paar... Ik heb vandaag aan een journalist gevraagd in een interview wat hij vindt van die vele politieke partijen die op weg naar de verkiezingen in Suriname als paddenstoelen uit de grond komen. En meestal zijn het alleen maar, laten we dat kind bij de naam noemen, eindelijk eens een keertje Blakkaman-partijen. De VAP, die is VAP. PL? Is PL. ABOP, BEP, NPS, KPS, DPS, VPS, QPS, RAP. Versnippering. Ook QPS. QPS. Je hebt ook QPS. Versnippering alom. Ja. Is dat een goede zaak? Dat is wat ons eigenlijk kilt. Toch? Dat is wat ons eigenlijk kilt. De VAP was altijd de Verenigde Hervorming, Verenigde Hindustanen Partij. Ja. Toch? En daar is die blok ook aan gebleven. Willy Sumita de man dat konanga de Javaanse partij. Blok is daar gebleven. Ja. De NPS was nooit een Blakkaman-partij. Blakkaman nooit een partij, ja. Nee. De enigste partij die kan oppo die Blakkaman. Na die een soort combinatie ABOP, BEP, de man het oppo een partij. Dat betekent eindelijk een Blakkaman-partij. De NPS was familie de la Fuente. Het heeft bijna 4 of 5 dagen geduurd voordat ze Jopie Pengel in het bestuur hebben geaccepteerd als Blakkaman. We moeten die dingen niet vergeten. Laat ze die mensen dingen gewoon vertellen. Enigste Blakkaman-partij is oppo naar ABOP. Alle de trouwen naar Blakkaman, wat doe ik naar die partij? Toch? Nee, maar de BEP wel. Nee, dat met zei BEP komt samen. Oh, ja. Een combinatie. Ja, een combinatie. Ja. Toch? Abop no bij de als aan bij de Watrasani. Toch? Maar in feite dat die Blakkaman heb 15 politieke partijen. Dat is het ook naar een verdeeldheid. Ik doordat dat je heb 15 soorten denkwijzen voor een Blakkaman. Want allemaal wakabak een partij ideologie. En je ziet dat die mannen ideologieën verschillen. Anders worden ze bijeengekomen. Dus kies jij nu ervoor voor in de versnippering, dan help je zelf ook het laat achterhouden. Want als we nu eindelijk bijeenkomen, affectief voor Blakkaman, en hoeveel vet tegen Hindustan, of vet tegen Japanese, of vet tegen Asnesi zo. Nee, ze hebben ons niks aan gedaan. We doen een vijand voor ze refikba. En dat behouden we nog steeds. Ja, we zijn te fel naar elkaar. We voelen ons te gemakkelijk om ons te uiten negatief naar een Blakkaman als jezelf. Toch, kijk, Blukunode naar de overstap zijn Mickey. Toch? Partij na partij. Look wat op ze maar mijn focus. De mijn focus is op Blakkaman zijn abra voor de partij gaan wat partij. Kijk hoeveel Hindustanen in de tussen zijn overgestapt naar de ABOP. Nooit. Om een Japanese abra zo. Niks. Pakito zelf. Als Pakito bepaalde uitspraken niet had gedaan, zou men niks zeggen. Dat was ook een probleem met de totale bevolking. Een probleem die dong sorry. Het dona unu Blakkaman. Zijn een man begrijpt het het wang. En zolang u wakabaka op politiek partij op pota kondre lobby kawang, wordt dan praten ze omdat alle partijen hebben ideologie. Waarom zijn al die politieke partijen, de Blakkaman partij, niet bijeengekomen? Waarom zijn er zoveel partijen in deze nieuwe beweging die we dat? Waarom hebben ze niet één blok gevormd?
Omdat ze allemaal leider willen zijn van hun politieke partij. En ze zijn niet eens leider van het land. Die echte leiders zitten in een hobbelstoel daar, een gouden hobbelstoel, of op Miami. En hun komen zich voordoen, want ze werken voor sponsoren. Ja. Vandaar dat ik de ABOP en Ronnie Brunswijk de voorkeur geef vanwege het feit dat Amanawa Lidro in Miai en Boomfuru. Punt 2. Die man is hoofdsponsor van zijn politieke partij. Dat is zeer belangrijk wat we niet moeten vergeten. Want als je bijvoorbeeld naar een partij gaat, ik noem gewoon een partij bijna partij A, heeft sponsoren voor zijn verkiezingscampagne. Het moment dat ze de verkiezing hebben gewonnen, het eerste waarmee ze contact moeten opnemen is hun sponsor. Zij boteki, hij moet ik minister OW, moet ik minister LVV, moet ik minister dat hij naar toe directeur post. Dan bella tra sponsor baka, sponsor B, broer. Maar bij Ronnie Brunswijk, bij de ABOP, kan dat niet. Ronnie Brunswijk kan gewoon bepalen van ik wil die mevrouw van de NPS, want haar kracht hebben we nodig. Ik wil die man van de NDP, want haar kracht hebben we nodig. Ik wil die van VAP, want haar kracht hebben we ook nodig. Ja, maar bij de NDP, bij de NPS, bij de PL, bij al die andere partijen moeten ze eerst gaan praten tot die sponsor. Toch is het... Kijk, dus dan krijgen we dezelfde politiek. Ja. Nu kunnen we een andere politiek krijgen, want de die leiding geeft, kan zijn mensen kiezen van, hij noemt de adviesbureau. Kijk naar de... President begint toch. Ja, tuurlijk. Aan mij zit een adviesbureau, die mensen gaat screenen. En die hem zegt van, we zijn die kassa afro of NDP dat je midden komen klaar ook. ABOP, AMAVO PEP, AMAVO VAP, ADAF NPS. Hij kan dat doen. Waarom? Amana is hoofdsponsor voor een politieke partij. Hij hoeft niemand te contacten en hij wil president worden. Hij wil zijn naam maken, hij wil geschiedenis schrijven. Want hij staat niet als in de geschiedenis als een vadersliefde. Maar, Amana schrijft geschiedenis. Ja. Amana maakt een boom. Ja, you know, Libis mijn agro Dus, mi in Ronnie Brunswijk, no kotemi next papira, deskundigheid, 49 jaar lang. Kijk waar we zijn. Ja. Het moet ook een beetje gaan over liefde, vaderlandsliefde, liefde voor je mens, voor je medemens, voelen, empathie. Dus dat soort dingen hebben we ook nodig. Dus voor mij nu Ronnie Brunswijk de onbetwiste next man in leven. Zeg je. Als we kijken naar de regering Santokki Brunswijk, ik wilde daar niet gaan hoor, in dit interview. Bij mij ging het erom dat jij geweldig werk doet voor de ABOP en ik wilde weten wat je positie binnen de ABOP is. Nou, je hebt het al aangegeven, je hebt geen positie, maar je doet geweldig werk voor de ABOP en dan moet ik toch eventjes naar die politiek gaan. Op sommige fronten heeft de regering Santokki Brunswijk grote complimenten gekregen, maar op andere fronten is het finaal misgegaan. En bijvoorbeeld onderwijs, daar stinkt het, daar gaat het niet goed. Gezondheidszorg, meneer Piquet, daar gaat het ook niet goed. Veiligheid. Dan ben je morgen nog niet klaar. Er gaat niks is goed gegaan tijdens deze regering. Dus zomaar die botak zo lang. Regering Chandrika Persat Santokki Ronnie Brunswijk is de slechtste regering geweest ooit. Ja. Maar nu zie ik, Sebrano Piquet, dat bijvoorbeeld de minister van Veiligheid, van Justitie en Politie, dat hij in ene allerlei geweldige dingen uit de hoge hoed tovert. Je ziet meer politie op straat, meer verkeersactie. De politie treedt snel op. De brandweer is, voordat die behoorlijke brandweer is daar. En vandaag heeft de journalist tegen me gezegd, joh, dat is allemaal verkiezingsstunt. Hè? Dat, op weg naar de verkiezingen nog 3 maanden, dan gaan ze toveren. Waarom niet vanaf het begin, vanaf de aanstelling? Het is ook nog een ABOP-minister. Waarom kan meneer Amoxie een jaar nadat hij was geïnstalleerd niet met dezezelfde geestdrift en werkethos de politie aan het werk krijgen? We zitten allemaal op afstand te kijken en iedereen heeft een ander beeld op ander zicht over wat zich daarboven afspeelt. Alle ministeries zijn afhankelijk van alvast 1 ministerie en dat is het ministerie van Financiën. Alles dat je moet doen wordt gefinancierd door het ministerie van Financiën. Er is een pot die beheerd wordt door het ministerie van Financiën. Ook al heb je een ABOP-ministerie, bijvoorbeeld bij onderwijs. Als ze bijvoorbeeld computers willen aanschaffen voor onderwijs, voor een project dat gevoerd moet worden voor de kinderen, moet ze dan een brief richten, ze moet vragen en het wordt ondersteund en het wordt getekend en de VAP heeft Financiën in handen. De VAP heeft een geschiedenis waar geen enkele politieke partij die samen met ze heeft gewerkt, is gegroeid. Allemaal zijn uitgebloed, doodgebloed, uitgebloed. De ABOP is tot nu toe de enigste politieke partij die ooit al heeft gewerkt met de VAP en die is gegroeid in zetels.
Kijk maar naar NPS. Wat is SPA? Waar zijn al die partijen die ooit een nieuw front hebben gevormd? Dus de VAP heeft een zodanige focus op de gouden driehoek. Dat is OW, waar ze de miljoenen berekeningen maken, de valse berekeningen maken en valse notas maken. Minister van Financiën die dat geld dan gaat storten. Extra als het 2 miljoen is, storten ze 6 miljoen. Ze gaan het onderling delen. Daar heb je dan justitie. Daar nemen ze ook, want nu is de minister is daar voor ABOP. Maar geloof me, het hele netbolwerk dat is van de VAP. En ze hebben nu al door de jaren heen hebben een zaadje geplant in de rechterlijke macht. En die hebben ze ook. Daar heb je nog dat ze met 20 zetels staan daar als grootste macht in de DNA. Dus ook wetgevende macht hebben we. Dus dat om de ABOP of NPS of PL klein te krijgen of klein te houden binnen een bolwerk samen met de VAP is gemakkelijk. Suma op de biggie-machine. VAP'ers, suma op de bus. De mensen zijn VAP'ers. Dus de man op een voorsprong op UNO over zo'n aftaktide. Maar we hoeven ons niet te schamen voor de voorsprong dat de mensen van de VAP op ons hebben. Ik praat puur over de Verenigde Hindoestaanse Partij. Ja. Toch? We hoeven ons niet te schamen voor de achterstand die we hebben. Dat ligt niet bij ons. Wij hebben gezien waar het heeft gelegen. Onze voorouders zijn hier gekomen met niks. Ze wisten ook niet waarvoor ze hier kwamen. Ze hebben nooit wat ontvangt hier. Maar de voorouders van de Hindoestanen, van de Javanen wisten wel waarvoor ze kwamen. Ze waren contractarbeiders. Ja. Toch? Ze zijn gekomen en ze wisten, ze ontvangden al, ze konden al wat aan de kant zetten. Maar onze voorouders niet. Ja. Waardoor die score begon go. Ja. De massa mapaya scoren, omangwa scoren. Ja, zeker. Maar de eerste leerkrachten in Suriname waren onze voorouders. Ja, ja. Toch? Dus al die kleine dingen gaan spelen nu. En we moeten die dingen niet uit het oog verliezen. De oes door rustig, de luku vanaf het verleden, vanaf nu kon haar bepaalde aankomen. Ik heb genoeg tijd, want het is gewoon waarvoor ik geroepen ben. Ja. Toch? Dus toegos door luku alles aan potaparei, dan ga je zien dat de NPS, ik ga dit even snel dan ik kan go door. De NPS heeft een zaadje gezaaid. Dat was de tijd van de onafhankelijkheid. 25 november 1975. Na een tijdje is de NPS komen oogsten van dat zaadje. Ja, ja. NPS is zoveel keer aan de macht gekomen. President geleverd. De NDP had je als leider Desiree Delano Bouterse. 1980, een revolutie aankomt. Na een tijdje is Desiree Delano Bouterse komen genieten van het zaadje dat hij heeft geplant tijdens de revolutie. Daarna heb je de democratische strijd gehad die gevoerd is door Ronnie Brunswijk. We zijn nu in 2025. Het is nu de tijd van Ronnie Brunswijk. Het enige wat je kan doen is om ondersteunen aan de strijdje tegen de natuur. Geloof me. Noem ik nog eens maar kiezen kori dat am gap scoren papier op deze op dat no. Het is wie de persoon is, hoe de persoon is. An never views as scoren. Acce omens ma asabina passie. I want to say about that group breed me asaba hair beauty. I want to thank make you. No make no man ko tegen dat Brunswijk no score Brunswijk no DC want me make no persoonlijk mee dat aan mij volg bijlessen of zo. Aan mij volg bijlessen of zo hè? Mijn briefje. Mom die is mo sluipen filmen aan mij volg bijlessen of zo. Mijn briefje, ik geloof. En die man heeft zoveel gewerkt aan zichzelf. Die heeft Brunswijk nog bij de politiek no honde. Josja Olo zo meki. Mek amaf alles aan toch? Ja. Stellings die man zegt me weer van koskosi, me weer die aman het mop uit politiek helemaal. Wie hebben wij? Nobody. Want de mensen die zich daarvoor doen nu, als te zijn die leiders en die leidsters, waar waren ze gedurende die 4 jaar? Ja, ja. Als ik me hoor rustig op een live is, dan naar me toch? Ja. Maar vraag de mensen die gekozen zijn als DNA-lid van bepaalde partijen die zich nu als kandidaat voordoen, waar ze waren de afgelopen 4 jaar. Ja. Oké. Vraag ze waar ze waren. Ja, ik hoop dat ik ooit de kans krijg om ze te vragen. Sibrano Piqué, ik kijk naar de tijd, hè? En, mooie 45 minuten. Maar niet voor niks. Nee, we gaan dus naar het einde van dit vraaggesprek in deze talkshow Taknangami. Praat mij op historisch grond voor jou. Ja. Hier is het begonnen. Dit is de Fayajangstraat. En op dit pleintje Hoogbouwvloren. Zo heet het. En hier gaan we vandaag ook dit vraaggesprek beëindigen. Maar dat gaan we niet doen voordat ik je een paar korte vragen stel. En ik verwacht een korte antwoorden. Okay. Een hele belangrijke weg naar succes vanuit Paramaribo naar het buitenland of vanuit
buitenland naar Paramaribo is de Kennedy Highway die langs Para gaat. Zie je het in jouw levenstijd, wat je nog rest, gebeuren, dat men tol gaat beginnen te vragen daar, omdat niets gedaan wordt voor die plantage? Tol is een van de eerste doelen die ik wil bewerkstelligen in het district Para. Para heeft de meeste vakantieorde. Ja. Para is communicatiedistrict bij uitstek. Ja. Para heb je hout, goud, water, noem maar op. We hebben te veel in Para. Para levert 32,4% aan de staatskasinkomsten. Dus Para bij deze kan je niet wegdenken. Zelfs de naam wil ik doen veranderen op die tickets van Paramaribo Amsterdam. Het is Para Amsterdam. Toch, dan ga je me zeggen, ja, maar Schiphol zit niet in Nederland. Maar Amsterdam naar het district voor Holland zijn leveren maar op die inkomsten. Ja. Toch? Dus de afhankelijk net nog kom ik hier. Ja. Tol gaan we sowieso nemen, waarom? Is na kort. Udu, de mij kot in Para. Amasai kota Udu en verdient van Udu in Para. Na meteen zo'n karavana na Para. En dat apa passie dat is, sa uno moest rijden naar de Chiwagi Funu. Amai rij broko a passie naar een bigi truck. Chara Udu, sa uno ook bij dadelijk ta foto. Ja. Dus Udu kot in Para, maar te wan bij wan bedi in gua foto go bij. A bedi. Ja. Van Udu sa kot in Para. Dus dat zijn kleine dingen waarop ik heb gelet de hele tijd. Ja. Dus het district Para mag sowieso Woshima Fessi. Vaker. Oké. Andere vraag, moeilijke vraag misschien. Moeilijkere vraag misschien. We weten dat Venezuela nu een beetje power aan het playen is met Guyana. Ja. Guyana heeft heel lang power geplayed met Suriname. En heeft beheersdaden uitgevoerd op een stukje betwistgebied. Ze claimen het, het is van hun, we kunnen bijna niets doen, niets schudden. Aan de ene kant de Fransen, aan de andere kant de Guyanezen. Mocht het zijn dat het komt tot een conflict tussen Guyana en Venezuela. Wat voor rol vind je dat Suriname daarin moet spelen? Stil blijven kijken of een partij kiezen? En voor wie dan? Niet taxani. De president was laatst in Guyana. Ja. En informatie heeft mij bereikt, ik ga het gewoon zeggen hier. Informatie heeft mij bereikt dat er gesprekken zijn gevoerd. En aan de andere kant op het veld hoor je dat er conflict staat tussen Venezuela en Guyana. En dat moet dan voor april gebeuren. Ja. Dat een groot aantal Guyanezen deze kant op moeten komen, georganiseerd. Dus gewoon boemvoergetallen ook al zo bij Gwenzi. Daarna wordt er een staatsbeleg gepleegd door de president van Suriname. En de verkiezingen gaan niet door, alleen omdat hij niet ready is voor de verkiezingen en weet dat hij niet herkozen wordt. Poeh. Kijkers, mijn oren klapperen, maar u hoort het wel. Tapasratude. Iedereen die ik vraag zegt, ja, de verkiezingen gaan gewoon door, dit en dat. Hoop ik ook. Oké. Sebrano Piqué, mocht het zijn dat het volk zegt, we geven de regering Santoki Brunswijk een herkansing om af te maken wat ze tot nu toe gestart hebben. Daar is waar ik uit de ABOP stap. Ik wil niet doorgaan met. Oké. Dus minister Samadou Bakar, op dat moment stap je uit de ABOP. Direct met stappenpolitiek. Na de ABOP kijk nergens. Mocht het zijn dat men naar je geluisterd heeft vandaag en men zegt, de NPS zegt, nou, het wordt tijd voor de Blakamangs om de koppen bij elkaar te steken. Laten we al die partijen samenvoegen en één partij ervan maken. Één blok met één naam. De BEP, de ABOP, de NPS en DOE en POE en al die partijen. Ze heten nu Nationalistische Partij A. Allen Nationalistische Partij. Dat is een droom. Niet alle dromen zijn bedrog. Nee, maar het is een droom. Ja. Maar ik zie het nu niet gebeuren. Ik ga mezelf niet voor de gek houden. Als jij jouw politieke leider, dat is Ronnie Brunswijk, een advies zou mogen geven tot slot, wat zou je hem via de camera van Kulturu TV Internationaal nu op dit moment, campagnetijd, kort voor de verkiezingen zeggen? Nou, bravo. Karing. Bravo. Abia di tampo ya. Na 100% a tampo ay baga. Ye. Wansan fi kengi. Na kiesi. Tesa may takanay.
Ik ga zo lezen, ik kijk hier aliki. Omdat boomvoers maar ik advies, verschillende advies dat mij voorstaat dat boy. Toen ze voor advies dat me bete ook aan wandi sabi sevi. Maar breed me ook naar bij bakken en smade die lobby en lobaroko zei doen. No verander om no alibisma. Dan precies abravo sana you en breed me naar amakti van bigi wana lokto. Je tro president van Kondra Yabia. Inshallah. Dank u wel, Cebrano Piqué. En we zijn een beetje gekomen aan het eind van dit interview. Je hebt je politieke leider net toegesproken. Wanneer is jullie volgende massameeting? 1 maart aanstaande, nieuwjaar. Ik vraag dit omdat ik je aan het eind van dit interview een goed compliment moet maken. Jullie hebben een massameeting op Para gehouden. Ja. Ik heb voor het eerst een politieke partij ergens een massameeting zien houden zonder dat er grote bussen gehuurd werden. En toch was het crowded, toch waren de mensen in grote getallen gekomen. Compliment daarvoor. Ik wens jou en je politieke partij, je politieke leider heel veel succes toe. Wij van Cultura TV blijven jullie met argusogen volgen. En hopen dat al de dingen die jullie willen, ook daadwerkelijk als jullie de kans krijgen, kunnen worden gerealiseerd. Dank u wel. Alsjeblieft. Dank u wel. Kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal, dit was het dan weer voor deze keer. Raapengel in gesprek met de vlotte, goed bespraakte Cebrano Piqué. Cebrano Piqué, trekker van de politieke partij ABOP. Uit onverwacht. De stem uit onverwacht. Vooral dat, Bosse Kondre. Goed, het was mij weer een waar genoegen. Ik hoop dat u ook genoten heeft en wat bent opgestoken van dit vraaggesprek. Bedankt voor het willen kijken en luisteren. En ik zeg samen met Cebrano Piqué tot de volgende keer. Dag. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.